zak gestoken met die kwaliteit van bouwen. Maar dit is ook niet af. Als ik hier kom een beer. Kom een afhaken, vingers, dat is echt wel leuk. Ja, dat past gewoon, hè? Ja, past gewoon. En wat heb je hier mooi gemaakt? De titel is Onvrede. Ik dacht van nou, ik maak er maar eens onvredige hapjes in een bandenbom teken. Dus ik heb Escobarbom, bommenberend en door al die bommen, al die afgehakte vingertjes. Wat moet dit allemaal wel niet kosten? Gelukkig kan deze ontevreden almeloze burger zijn beklag hierover kwijt bij dit monument voor de onvrede, dankzij onze informant, de beeldend kunstenaar Menno Dimitri Oudekerk. De expositie verklaar ik thans voor geopend. Ja, het gaat echt over de huidige onvrede. En ik ben gefascineerd door het feit dat we in een samenleving leven waarbij we heel veel mooie spullen hebben, ons goed kunnen vermaken. Vooral in de westerse wereld natuurlijk, maar tegelijkertijd merk je aan heel veel mensen altijd maar onvrede, mopperen, noem maar op. En terwijl we eigenlijk al sinds de middeleeuwen al heel erg goed voor elkaar hebben. Kleur heeft echt te maken met, ik vind zwart is zo'n aanwezigheid, het is ook eigenlijk geen kleur, het is echt een, dat maakt het ook monumentaal, laat maar zeggen, dat vind ik mooi aan zwart. Heeft u een technische opleiding geholpen bij de totstandkoming van dit kunstwerk? Jazeker, ik ben altijd gefascineerd geweest door techniek. Dus het enige wat ik leuk vond toen ik op de MTS zat was solderen. En dat doe ik nog steeds. Wat is de aanleiding of reden dat u nu de expositie houdt? Dat is een beetje tweeledig. Ik had al een hele tijd een idee voor een installatie of een kunstwerk hier. Een aantal maanden geleden kregen we het bericht dat de kunstenaar die in deze periode zou komen eigenlijk dat niet zo zag zitten, dus er kwam niks van. En toen heb ik besloten, dan ga ik zelf gewoon die periode innemen. Is er al een volgend werk of installatie op komst? Ja, zeker. Dat is van Rieke Chill en dat is een kunstenares uit Den Haag. En die maakt ook werken met kunstmatige materialen, met 3D geprint en dat soort dingen. En wat is uw eigen volgende werk? Mijn eigen volgende werk is een serie van 30 bij 30 werken, schilderijen eigenlijk, gemaakt van acryl en inkt. En ik wil er een stuk of 40, 50 van maken. Daar ben ik nu mee bezig. Dankjewel. Graag gedaan.